RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Joeke, als het Ja, goed is, hoi. bist u daar? Oh, je bent ergens vlak bij het huis. Klopt. Had ik begrepen? Nou, daar Ik zit krijg in je een stjonkende container. de container. Drien? Ja, te verschrikkelijk. Nee, net erin. Oh, Dan kon er snel achterwij of kroepen snel uit en gon naar die doorta. En liet dus die doorbel jaren. Van Ja, we zaken moeten eerst even een trap op. Want het is in een soort flatje. Oké. Er zit een klomp tussen. om dat door hem te horen. Goh, hoe zou dat vertel wel even- kennen? Oké, Vertel dan moeten we naar boven. Ja, vertel ondertussen even hoe dat bosje bloemen eruit ziet. Ja, het is een heel mooi bosje. En er zitten zinnenblommetjes in. En wat oranje en wat reet. Prachtig. Nou, ik ben benijd. Het is een hele klim staat er jaren. Ja, Joeke, nu man, dus een razende reporter voor Joet. Die straks misschien Is echt nog je? wat country line dansen. Ja, ik nog. oké, we zijn er bijna. Ja. Oh, het is wel een spannend momentje dit weer, hè? Ja. Nou, ik zal ombellen. Ja. Die bel, daar gaan we. Oh, Ja, mooi dat weer de bel. Ja, Dat weer de bel. Dat weer de bel. Nou, goeie. Waar komen wij een blomke brengen? Nou, waar gaan we dat over vertellen? Nou, hij is eigenlijk verzaken, hè, die toes? Ik weet niet of het We rennen even stiekem mij naar binnen. Ja, toch, Frotter. Ach, leuk. Hij zit een beetje raar. Nou, goeie. Nou, goeie. Hoi, wij komen die even een blomke brengen. Dat hoor. Heeft u een idee waarvoor? Ik heb wel een idee, ja. Vertel. Nou, om vrijwillige take. Ja. Nou, er is een Lustra West. En die heeft dus maild. En die zei zaken, die verdient een blomke. Geweldig. Dus bij deze. Ja, geweldig. Nou, dankjewel. Mag ze maar even bedanken. Dan ben je mee. Nou, als het goed is, lust het aan mij. Dus ik kan hem zelf ook bedanken. Ja, waar je dat? Benny. Benny is het? Wiesinger. Benny. Benny Wiesinger. Benny. Ja. Bedankt, Benny. Ja, zagen jongen. Benny. Ja, Benny. dat is Waar je, Benny? Nou, hij kan die net jaren. Ik ben de enige die Michael luistert, dus. Hij zei het graag die in. Ja, dat is helemaal goed overkwam. Nou, mooi. Benny, zei ze het slagentocht, ik of net? Ja, in de ja, vrouw. geweldig. Ja, toch? Kom op de tafel. Ik ken hem ook nog wel een liedje aan. Wat is Oh, ik mag wat? er nog even een lied toetsen. Oh, wacht, Oh, wacht. wacht, Daar komt- jongens, even luisteren. Mwah. Oh! Ja. Oh, dus kunnen wij maar eren sissen? Hier is een